lang ben je nou voort? En hier is zo'n 8 uur alweer. Dik 8 uur. Ik kwam in met het idee om zoveel mogelijk vrouwen te scoren. Maar er is het wat bij Blum. Ik ben namelijk de vierde Tjenka. Is er een jongetje bij een thuiska? Het is zelfs cabaret Evelien. Je bent niet iets naar Boetenland verhuizen. Naar het auto-ongemak van die broer. Trouwens, ik wil heel graag wezen. Die riet hem zelfs te pletter maar in het dorpsfeest. En dan zien ze de merken de ene broer van de oren inruilen. En hij stond overdosis spa op het rail. Die heb ik nou net weer aan. Als je zo'n best makkelijk hebt. Stel er niks voor. Ze is absoluut niet type net. No. Wat van meneer hebben we hier? Ik ben dus hopelijk net over de rest. Wat nou, jongen? Zenuwachtig? Heerlijk. Vis met saus. Dat omken het even mooi is. Nee, hij komt helemaal niet meer op te merken, denk ik. Ja, wis. Wat is wel goed bij daar, jong. Nou, voorzichtig. Als net zo volle bloed meer in de alcohol. Het is er al eens achtergekomen. Jongen. Ik zie net toch dat dat was. Maar een ziel voor mensen te vertellen dat het verleden op die is. Dus heel van. Als die is er nog een op zitten binnen. Dus. De zuster